voor de kust- en duinstreek. Ik spreek hier met Koos Beemsterboer, die op deze prachtige zonnige dag al voor de 25ste keer de boekenmarkt in Bergen organiseert. Geweldig. Koos, hoe heb je dit weer kunnen verzinnen? Het weer heb ik niet verzonnen en ik heb helemaal niks weer verzonnen. Het weer is ons gegund. Gegund. Waarom hou je dit al zo lang vol? Dit is al 25 jaar een lustrum. Geweldig, toch? Ja, het is mede de gratie dat alle collega's willen komen. Vroeger zat ik zelf ook in de boeken. Maar die boeken, dat is altijd goed. De mensen willen wat in hun hand hebben. Sorry voor de e-reader-lezers, maar de gewone ouderwetse boeken, heerlijk. Hey, en wat voor mensen staan hier allemaal achter de kramen? Zijn dat echte diehards of zijn dat ook nieuwelingen? We hebben diehards en we hebben nieuwelingen natuurlijk. En we hebben maar twee soorten mensen. Dat zijn of de vrouw of de man. Andere soorten hebben we niet. Dus soorten mensen hebben we niet. We hebben liefhebbers. En de liefhebbers, vaak zijn de mensen hier zo... Sorry dat ik met mijn hoofd heen en weer ga, want ik kijk ook naar de mensen die om me heen lopen. Ja. Die hebben zelf een antiquariaat. Ze zijn helemaal gek van boeken. En wat ze dubbel hebben, willen ze verkopen om weer andere spullen te kunnen kopen. Ja. Dan hebben we hier al heel veel te maken met heel veel verzamelaars. Die komen boeken halen die ze nog niet hebben. Mm-hmm. En dat is heel leuk. Geweldig. Goedemiddag mevrouw, u bent hier op Moederdag. En u heeft een prachtig boek van de Bergense boekenmarkt in uw hand. Waar bent u naar op zoek? Nou, ik spaar pop-up boeken. Aha. Dus dit is hier heel mooi en niet zo duur. Dus ja. Koop ik hem. Ik ga hem eventjes op beeld vastleggen. Een pop-up boek. Dat betekent... dat als je het openmaakt, dat er dan iets heel moois tevoorschijn komt. Nou, dat kan je wel zeggen, ja. Fantastisch. Fantastisch. En gaat dit hem worden? Ik denk het wel. Ja? Ja? Ja. Aangenaam prijsje? 8,50. Nou, dat kan u niet laten liggen, hè? Goedkoop. Oké, nou. Goedemiddag, meneer en mevrouw. Waarnaar bent u op zoek? Nou, ik kijk eigenlijk gewoon een beetje rond. Een beetje rondkijken. Nou, katten interesseren me ofzo. Ja? Nou, bent u hier voor het eerst? Ja. Ja, kijk eens aan. U komt uit de regio? Noord-Holland, Amsterdam. Noord-Holland. Hey, en zijn er echt ook pareltjes te vinden hier? Pareltjes, ja. Hele zeldzame boeken? Elk boek wat je zoekt en niet hebt... Ja. Sta je te juichen als je het vindt. Ja. En ook als je er jaren naar zoekt en je ziet het dan in één keer liggen. Arendsoog nummer 46 of zo. Een jaar op rommelmarkten gekeken en het ligt er zomaar. Geweldig. Dat is juichen. Ja, heel mooi. Of een boekje mooi. Wat je uitgeleend hebt en nooit teruggekregen. En je ziet hier liggen, dan denk je yes. Yes, die heb ik weer. Heb ik weer, ja. Mooi. Nederlandstalige literatuur. Verder, heel wat boeken van Bergen, Alkmaar en omgeving. Ja. Ik ga even met je meelopen, even kijken. Ik heb ook allemaal boeken van de Tweede Wereldoorlog mee. Ja. Wat voor deze tijd wel passend is. En verder heb ik heel veel kunstboeken. Ja, allerlei variaties van schilderkunst, beeldhouwkunst, fotografie, design, dat soort dingen. Verder een variëteit aan allerlei verschillende onderwerpen. Ja. Van auto's tot vrachtwagens en tuinboeken en vogels. Op alle gebieden eigenlijk. En ik zie ook allemaal heel aangenaam geprijsd. Ik ga eens even een rondje lopen bij je stand. Meneer, mag ik u wat vragen? Ja, mevrouw. Waar bent u naar op zoek? Iets heel speciaals? Nee, ik heb een brede belangstelling. Een brede belangstelling? Vooral geschiedenis. Vooral geschiedenis, kijk eens aan. Nou, dan denk ik dat u op de juiste plek bent. Ik denk het ook wel. Ja. Tien jaar geleden was de markt op zijn grootst. Ja. Waren er 100 kramen, ook helemaal in de straat, hiernaast. En was er zelfs een wachtlijst. Nu is het aantal kramen teruggebracht tot 45? 40-45. Maar de kwaliteit op dit moment is veel beter dan 10 jaar geleden. Want alle mensen die ingebonden oud papier verkochten, die zijn er niet meer. Want daar valt geen stuiver meer in te verdienen. Eigenlijk alleen kan je wat verdienen in de unieke boeken. De gewilde boeken, de gevraagde boeken. Ja. Maar ik heb hier al heel wat pareltjes zien liggen hoor, dus het is
genieten als je hier rondloopt. Ja, en ja. Vooral met het weer. Zeker. En zeker. Een koel brisje eroverheen. Heerlijk. Nou, ik kan niet meer stuk. Dank u wel hoor. Graag tot volgende keer. 14 augustus hebben we weer een boekenmarkt. Ja. En van de zomer staan we heel veel op kunstmarkt in Bergen en Zee. Oké, geweldig. Okay, nou, tot dan. Voor de kust en Duitsstreek.